Natuurinclusief bouwen zal de nieuwe standaard worden, zodat we uiteindelijk bewust natuur integreren in de bouw en we kunnen genieten. Bouwprojecten zijn niet langer alleen maar grijs, maar steeds vaker ook groen en blauw. Aan, bij of in een gebouw wordt bewust ruimte gemaakt voor natuur. Zoals in deze nieuwe woonwijk op landgoed Wickevoort in de gemeente Haarlemmermeer. Wat heel specifiek is voor Wickevoort is een uilenkast die we op een gevel hebben opgehangen van een woning. En we hebben op diverse plekken nestmanden opgehangen voor haviken. Verder wordt voor de parkeerterreinen natuurinclusieve bestrating toegepast en worden de parkeerterreinen rondom voorzien van inclusieve gemixte hagen, wat weer insecten aantrekt. We bevinden ons aan het begin van een transitie. Een aantal partijen laat zien al natuurinclusief te bouwen en laat zien ook dat het werkt. Ook de vraag uit de overheid neemt toe, zowel op gemeentelijk, nationaal en Europees niveau. Echter de uitdaging is om naast de koplopers ook de grote groep van de vastgoedsector mee te krijgen, zodat natuurinclusief bouwen de nieuwe standaard wordt. Want meer natuur in de stad heeft veel voordelen. Zo is het er prettiger wonen. Bovendien kan een groene wijk beter tegen extreem weer en krijgt luchtvervuiling minder kans. Als ik door deze wijk heen loop ben ik echt enorm trots, omdat ik zie dat het een hele groene, gezonde leefomgeving aan het worden is. Waar bewoners met echt heel veel plezier wonen. Onderzoekers van Wageningen University and Research inventariseerden hoe de vastgoedsector met deze nieuwe manier van bouwen omgaat. Zo vonden we in een grote landelijke enquête onder de sector dat er een positieve houding is voor natuurinclusief bouwen. En we zien dan dat naast de koplopers een grote groep relatief veel interesse heeft in natuurinclusief bouwen, maar eigenlijk nog weinig kennis in huis heeft. Kennis delen binnen de vastgoedsector is dus van groot belang, maar ook vroegtijdig betrekken van experts met dezelfde ambitie. Het is belangrijk dat je aan het begin van de ontwikkeling al de juiste partijen erbij haalt. Dat hebben we hier ook gedaan. De ecoloog, de landschapsarchitect en de vogelbescherming hebben een belangrijke rol gehad bij de uitwerking van dit gebied. Deze tool biedt aanknopingspunten om het gesprek aan te gaan met je collega's en andere belanghebbenden. De tool geeft je eigenlijk inzicht in wat is natuurinclusief bouwen en het belang ervan. En het geeft een beeld van mogelijke maatregelen en van het proces. Ondanks het groeiend aantal initiatieven legt de natuur het in de stad nog regelmatig af tegen andere belangen. In de stad is het moeilijker om natuur mee te nemen, omdat er een druk is op de ruimte. Er zijn natuurlijk ook andere opgaven naast natuur, zoals energie, mobiliteit en klimaat. En de uitdaging is eigenlijk dat het een andere manier van kijken en werken vergt. En dat is voor velen toch nog een zoektocht.